We gaan nu iets langer dan 2 maanden met elkaar. En de afgelopen 2 maanden zijn de mooiste dagen van mijn leven geweest. In Geldrovers gaan we weddenschappen aan met de hele wereld. Laat ons uitdagen door vrienden, kijkers en YouTubers. Als maar met de boek komen. Vandaag worden we uitgedaagd door YouTubester Lara Mallo, ook wel bekend van The Voice of Holland, en Instaboy Stefan de Vries. Zeg maar jongens, wat is de uitdaging? De uitdaging is als volgt. Wie kan de hand van een vreemde het langst vasthouden? En hoeveel zetten jullie in? 1 miljoen. Nee, het was 50 euro. Ja, we hebben de afgelopen tijd 700 ballen bij elkaar geroofd. Dus als we deze 250 van ze winnen, dan kunnen we al bijna een avondje met Leeuw Klein opstappen. Oké, Lara, ik ga zo meteen als eerst. En dan ga jij mijn hand vasthouden. En dan doen we alsof ik niet helemaal goed ben. En dan moet jij nog even snel iets pakken uit de winkel. En dan vraag je aan iemand die langs loopt of die even mijn hand kunnen vasthouden. Want anders raak ik in paniek of zo. Ja. En dan ren jij naar binnen en dan kom je gewoon nooit meer naar buiten. Ga ze pakken, doe het. Doe het. Volgens mij snappen ze dat dan niet. Ze pakken elkaar zo. Ze hebben elkaar zo. Gaan van daar staan. Dit is de bedoeling dat je iemand anders hand vasthoudt. Ik denk dat hij zeg maar insane is, autistisch of zo, en dat hij gewoon even veilig moet worden gesteld dat om hij iemand anders handje vast te houden. Als dit echt het idee is wat ze hebben, is het echt briljant. Als dit niet het idee is wat ze hebben, dan neem ik hem, 100%. Oké, eerst slachtoffer. Jonge, blonde haar, zwarte tas. Hij is namelijk een beetje autistisch en ik moet naar binnen. En hij wordt echt helemaal gek als hij binnen is. Blijf je wel dus, bij, maar kan je ook zijn hand vasthouden? Want hij kan dat niet langzaam gaan loslaten. Want dan wordt hij niet goed. Ja? Sorry. Oké, echt super bedankt, super lief. Ja, hij gaat het doen. Ja. Houd ze vast, was. Oh, wat lief. Oké, tijd gaat in. Wat aardig. Maar ze zitten heel ongemakkelijk. Ze zitten heel ongemakkelijk. Dit is wel echt briljant. En ze zeggen ook helemaal niks. Hij gaat zitten ook. Deze is briljant. Dit is echt belachelijk goed bedacht weer, hoor. Ik maar, hij gaat gewoon nog wel zitten midden voor de bij een korf op de dam. En iemand houdt zijn hand vast. Ja, hij... Oh, jee. Komt erbij, korf je ontbijt. Hoi. Dat is een autisme. Zijn vriendin die moest naar de wc. Dat ze hebben ook wel echt een liever te pakken, hoor. Oh, dat is goed. Ik dacht dat je misschien lekker met of zo te denken daar zo. Nee, maar het is oké. Deze vent is briljant. Dit is echt een master, deze guy. Er gebeurt helemaal niks. Alleen de tijd vergaat. Maar die meisje niet aan het zeggen. Stefan! Anders doe je even lekker normaal. Dan vlieg ik lekker op. Trouwens, gewoon even lekker weg doen. Hij zegt gewoon iets geruststellends ofzo, maar hij praat niet. Ze zitten maar gewoon. Ja, of hij heeft door dat het inderdaad voor een programma is en denkt nu van ik ga nu ook echt de extra goede goedzak uithangen hier zo. Dan hebben we een hele verkeerde aan deze gast. Bro, ik moet echt iets heel erg zeggen. We zijn een experiment aan het doen, man. Oh, dat meen je? We zijn een experiment aan het doen, we zijn aan het opnemen. Je bent echt fucking aardig gehaald. Ja, tuurlijk. Ja, wij zo moeten briljant. Zo meteen even heel goed gaan nadenken. Ja, maar hoe wij dat gaan aanpakken. Ja, hij ging echt heel goed. Hij ging heel goed. Ja, hij ging heel goed. De tijd is 4 minuten en 14 seconden. Nee. Ja. 4 minuten? Ja. Nu denk ik weer van ja, kut, ik had langer moeten blijven zitten. Maar ja. Ik heb geen idee hoe ik deze tijd ga bieden. 4 minuten 14 is lang. Je kan bijvoorbeeld de allergrootste wave op de dam proberen te organiseren. Dan kan je ook goochelaar worden. Juist hem! Jij hebt dit. Kom op. Wie kan ik in de luren leggen voor een stukje magie? Ik heb een hele vette truc met een 2-euro-munt. Maar ik moet echt mijn trein halen, sorry. Dus jij hebt niet veel tijd, zeg maar? Nee, echt helemaal niet. Zeg maar, zou je 4 minuten 15 hebben, zeg maar? 1 euro? Maar die man vraagt no, I got 2 euros, but can you help me with something? Yeah. Can I get your hand? Ja? Uit de hand. Je krijgt mijn hart. You see the score. I'm gonna put this in your hand. So now you know, you got our old queen, Beatrix, in your hand, right? Yeah. Oh nee. Hoe is dat me niet bezig? And I'm gonna try to make a coin different with another face of it, of the people you have in mind. Okay. I'm gonna think with you, yeah? Okay, I'm gonna think with you. Zo awkward, jongen. Oh, echt zo?
Hij is net alsof hij een hele lange truc aan het uitvoeren is. Lekker juist. Lekker juist. Oh. Mensen zijn ook aan het kijken. Hè? Straks gaan er nog mensen om me heen staan. Ja, die man heeft er gewoon zin in. Hij gaat nu gewoon 20 minuten dit doen. You thought about it? Ja. Ja? Because right here, in your hand. When we shake it really hard. Doet hij allemaal? Ja, shake it hard, shake it hard. Lekker. Dit gaat echt, goed. Wat is hij allemaal aan het zeggen, ouwe? Now fold it open. It's the same coin. It's a 2 euro coin, right? Yeah. And if I turn it around, what do you see? Let it be your tricks. Ja, maar die gozer die heeft het toch ook door dat het echt vette onzin is. How amazing is that? Cool. Yeah, right? Yeah, right. So, yeah, really nice. Cool. What's your name? Robert. Oh, yo, is lekker bezig hier zo. Come on. Okay, have a great day, man. Nee, niet stoppen. Bye. Nee. Bye. Nee. Bye. Yeah, bye. Yo, je had het zo lang kunnen doen. Oh, man. Ik ben heel benieuwd wat mijn tijd is. Joost, ja? Heel eerlijk, lekker gedaan, maar je had dit veel langer kunnen uitmelken. Maar ben ik over die 3 minuten 40. Laten we hopen dat Lara nu een blauwtje loopt. Ik had dus bedacht, ik ga iemands hand lezen. Ja. En dan ga ik eventjes zeggen van, nou, hi, ik ben Lara. Dan mag ik uw hand misschien, want ik heb volgens studie paranormale, whatever, weet ik iets. Laten we gaan. Let's gaan! Oké, ik ga het meisje denk ik vragen. Als je in deze kou in je eentje op je bankje zit, dan weet je dat je gewoon tijd hebt, toch? In my study, I need to do an exam. Can I ask you if I can do it with your hand? Come on, Lara! I look at your palm and I'm... Joost, ik weet hoe wij hier onderuit gaan komen. Als jij nu keihard bom schreeuwt. Your husband is like, yeah! Ja, maar... Ze doet gewoon tussendoor een duimpje! Die is gewoon even aan het zeiden! Die duim die ze naar ons zo doet, is gewoon eigenlijk gewoon een... Fuck you. En this one is more like stabilization in your mind. Check onze camera allemaal even tussen de duim. Dion zit er nu zo lang dat alle duiven denken, het is één van ons, dat is ook een duim. Work hard through life, but you have like... 9 minuten 30. Ik ga een hotdog halen in de tussentijd, man. Ja, ik wil ook een hotdog. Ja, lekker. Do you have something in your family, like family businesses? En de duiven zijn nu nog dichter bij Dion gekomen. Dat moet je nagaan. Oh, daar zijn de hotdogs. Als ik win, dan zijn de hotdogs erbij. De hotdog kost 10 euro per stuk, dat je het weet. Op een gegeven moment denk ik toch ook wel gewoon over Lara als ze zo bezig is. Wat een gekkie. Juist. Weet je wat ik doe? Wat doe je? Pak gewoon hetzelfde slachtoffer. Lijn. Had jij die baard voor deze opname juist? Of die zojuist... Ik was geschoren toen ik mijn opname schoon. Ja, toch? Ja, I think this is it. Okay. Oh, lijn is los! Ja? Lijn is los! Stop de tijd! Oh, echt niet normaal! Oh, zo erg, hè? We hebben tijd van 17 minuten 56. Yes! Oké, Joost, we hebben echt een monster tijd om te bieden. Hij moet gewoon 20 minuten scoren. En ik zie een slachtoffer als ik ga niet eens vertellen wat ik ga doen. Ga je gang. Ik moest vanavond mijn vriendin ten huwelijk vragen. Met een paar vrienden had ik erover en die zeiden van... Weet je wat je moet doen? Je moet gewoon een wildvreemde vragen of je het op haar kan oefenen. Dan ben je vanavond minder zenuwachtig. Snap je wat ik bedoel? Ja, ga je gang, oké. Lieve Merel. Ja? Ja, schat. De hand. Tijd gaat in. We gaan nu iets langer dan 2 maanden met elkaar. En de afgelopen 2 maanden zijn de mooiste dagen van mijn leven geweest. Die mensen denken nu allemaal wat de fuck. Ja, iedereen gaat daar nu filmen. Ik weet nog, toen ik in Nederland was en niet zo lekker in mijn vel zat, dat iedereen tegen mij zei, ga even lekker naar het buitenland. Voor de huwelijk zoek van 20 minuten. Ja. En toen hoorde ik achteraf dat toen hij thuis kwam, dat jij hetzelfde over mij zei. En dat we elkaar toen in de kleine cooldown toch zijn tegengekomen. Ja, ze vindt het wel leuk volgens mij. Ze kijken allemaal. Heeft mijn hele leven op zijn kop gezet. Ik had daarna een heel mooi verhaal over... Wie wilt er nou geen huwelijksaanzoek van Martijn? Daar ben ik je broertje tegengekomen. En ik ben met hem één keer wezen filmen. En toen kwam ik erachter dat hij jou als zus had.
Ik ga ziek. Oh my god. Ook echt deze plek. Dat is echt alsof je een huwelijk bent. Ik kan die mensen daar denken. Voor de dam. Oh, kijk die mensen. Kijk die mensen. Het gaat goed. Ja, toch? Maar, oh nee. Oh. Oké, okay, Martijn, jouw eindtijd, super spannend! Ja! Ik kijk totaal niet meer toe. Sorry, maar dit was gewoon haar beste vriendin. Dat zag je er wel. Ja, aangezien wij die hotdogs hebben gegeten en jij nog zo heel lief zei dat jij ze zou betalen, heb ik alvast dat verrekend in de prijsveld. Was het een tientje? Lekker gierig van. Lekker gierig van. 100, zoals gewend zijn. 200. Oeh, dat is leuk. Waar heeft die hotdog? Hey. Vond je nou een vette video? Doe dan een duimpje omhoog. Laat een reactie weten wat je nou precies van vond. Ja, ik kan deze twee natuurlijk ook volgen. En waar kunnen we dat doen, jongens? Op Steven de Vries op YouTube, Steven de Vries 59 op Instagram. Staat onder in beeld. En Laagmelo op YouTube en Laagmelo op Instagram. Dat wordt niet vermeld. En ons kun je volgen op dit kanaal. Tot volgende week! Later!